Zo ha je 100 bjem achter huis te staan en zo ben je niet een nolle voort. Het toekomt de bewoners van de Kwarte Baan in Wommels. Een stuk groen bij haar in de buurt, dat vol stier met grutte en lietse bjem, is opkocht door een particulier. En die had hele orenplan met het terrein. Nou, ik kwam bij 2 weken lang kwam we erachter. Ik ging wat zoomen en toen dacht ik van nou, de nieuwe eigenaar, want dat hoekje is kocht. De nieuwe eigenaar die knapt het er een beetje op. Die had het waarschijnlijk de conifericus hebben doet, dat wat van begroening dat ik maar iets toen. Nou, dat ging prima. En de andere dag is toen ik nog wat zoomen. En toen kwam er een hele grote kraan van de firma Kieftenburg kwam er omrijden. En toen ben ik bij mijn patiënt naar de gang, want ik ben Toskedokter, ik zit aan de andere kant. En middags om een uur of 3 of 4 toen was het per uur was het lachter. En aan het eind van de middag stond er helemaal geen bjem meer, alles weer voort. Nou, dat is schrikken natuurlijk. Of de bjemmenkap legaal of illegaal is, dat mag nog uitzocht worden. Wat de bewoners vooral steurt, is dat ze net op een hichte bracht binnen van een kap. Boppen dat is haar een uitjoch vol slijm verloren. Nou, dat is heel vervelend. Net alleen voor u als bewoners van de Kwarte Baan, want wij zijn privé en uw privacy ben we kwijt. Alleen nog, ik van straks de mensen die het in de jacht hebben komen te winnen, die ben dat smoeke plakje kwijt. De buurtbewoners hebben intussen een brief schreeuwen aan de nieuwe eigenaar. Zo hoop je dat er al een aantal nieuwe bjem waarom komen. De gemeente onderzoekt de zaak en hoopt over een paar dagen meer duidelijkheid te krijgen of de kap legaal is. De particulier die de bjem kappen litten had, wie net bereikbaar van commentaar.